Wiskundigen bouwen de atomische bom. Wiskundigen? Jonge heren, Lavoisier! Ja! Maar, verzin die het. Een nijgevaar bedriegen tussen grond. De communisten zien je oorheersing van het raad op het gebied van technologie en economie. Wat er? Zij bezien zelfs de oorheersing door de ronde, de zinnen, de mannen en de sterren. Wij als lieden van de vrije westerse beschaving in een strijd op. Ja. Stellingen erop dus. Om te oerwinnen hebben wij resultaten nodig. Publiceer er te pas. Het land zocht naar je. De René Descartes of de Isaac Newton van de 20e eeuw. Waarvan je met het schild of de speer van onze democratie, van onze vrijheid. De toekomst van Amerika laat die kundige hand, beste heren. Wat zei ze in daarvan? Kom maar op! Lid wij kou beginnen. Het spel is simpel, maar de keus die is oerzabreeg. Wij spelen het draaien dilemma. Achter ieder van deze draaien stiet onze geweldige haatprijs. Het heegste van het heegste, een prijs die in een enkel bedrag uit te drukken is. Eeuwige rom, dames en heren. Ja! Daar staat een guide. Een guide. Wat maak je ermee? Wat ken je ermee? Waar ben ik? Wat doen we hier? Hoe let is het? Nou, het is tijd om te spelen! Ja! Kandidaat nummer 1. Wat is jouw naam? John Nash. Ah, John Nash. En had John Nash al wat publicaties op zijn naam? Nee. Theorieën ontwikkelen, spannende ideeën die John Mayer stieren vonden? Nog net. Wat beschouw jou als jouw specialiteit? Op dit stuit bestudeer ik de oerkoepelende dynamische principes. Oh, maar dat klinkt hartstikke spannend, fantastisch. Maar, wat denk je? Achter Hockendoor stiet u ze geweldige haatprijs te wachten. Misschien wel op jou, John Nash. Is het door 1, door 2 of is het misschien door 3? Ik kies voor Doreen. Maar John, ik heb nog iets heel geks van. Doe gewoon even lekker kijken. Mijn assistent hier, die zal door 3 iepen. En daar staat... Maar wat nou, hè? Wat ik daar zei, dat de prijs best wel al tiental van dreamt hast. Net achter door 1, maar achter door 2 stiet. En ik daar nou de keus jou om van kaart te veranderen. Wat is dan mijn antwoord? Door 3 is het dus net. Ik zeg dat het door 1 is, dan zei dat het door 2 is. Maar dat vertelt misschien net wie het moet. Of bol. De wie zou zelf doen extra doordenken, want zij niet in het spultje altijd. Als achter niet door een geest zit, die is er maar 1 door, die is niet goed. Dus daarvan nu in de mattenkans vaak is het druk is dat de haatprijs achter door 12
Maar wij zijn dat er achter de waard niet. En er is weer. Kijk. Dat klopt het net. Ik zie de kogel brengen naar mijn kant. Zij slim van mij, beste mensen. Soms die ik is beter bij die bevoordoen. Dit is de beste optie om te kiezen. Het is een eerlijk. Maar wat zou je dat het eerlijk is, jong meisje? Wat? Maar de meeste die er is in de geschiedenis van de televisie. Sam, je bent het Rick. Best. Als je me via de net stuurt, vind ik het best. Dit is mijn kinderen op de campus van Princeton. Het is liefst tussen, maar meer en nee. Ik ben hier om te werken. Al het horen is bijzaak. Ik zou correct dan binnen in de net. Dat is net op je. Maar ik ga net zo vol mee horen, meester. Dat is niet persoonlijk. Ik mag niet focussen, kijk. Focussen op dat wat het dan doet. Voor minder doe ik het net. Ik wil bezit in deze vrouw. De vrouw zal weten waar John Nash is. Muziek. Muziek ga ik mee. Reizige toon met patroon. Dat mijn gedachten zijn broer kennen. Dat je hier binnen is van geen enkele beschutting. Nergens op. Ik zal het correct dan op binnen in de net. Oh shit. Die verloren zoon en naar je kindergenoten zitten. De jonge god van Princeton. Jezus. Wat voor muziek heeft hij hier op zich man? Leeft er dat muziek? Wist dat katerhuis niet meer is dan te min vocht in je lichaam om die citroensoelcyclus gaande te houden. Ongeveer hetzelfde als wat het bad als deken is van de dorst. Skiet. Dat deken van de dorst, hè? Dat moet zo'n beetje vielen als een hele dikke vette verrotte kater. Hield iets slimmer en slimmer. Oh, dat is net niet. Kijk. John Nash. Hoe is dat mijn naam? Charles Herman. Ongenaam. Ik ben Saveron.
Zalig. Daar krapt me eens van op. Meneer agent, ik wil graag oorjufferen van. Ik ben vandaag oorring en de dieren die is gewoon terugring. Maar ik weet wat de dieren dienen. Het is net meer als Jack Daniels. Een jong vrouwtje, die had me oppakt en mij om naar huis en die had me de hele nacht gedicht voordroegen. Ze rijden in bed en viel zich heerlijk als een keienbollen er in de bed rijden. Dan zijn voor mij die. Is dit het makkelijk al meer in de zon? Ik ben op werk. Ontwerp! Ontwerp, zei ik. Juist. Is mijn eigen kamergenoot zo. Pardon? Harry, mijn vriend. Misschien hebben wij nog nodig om het iets te brengen. Wat is jou van DNS? Mijn huis zei altijd, moest beginnen bij het kind dat hij bieten had. Ik had een bek als een kind en een hasses van beton. Drinken zullen lange noten op de hoek van een naasje. En Ines, wat is die verhaal? Wie is nou een snif van het warmspallen? Streberke? Kent die voor vriendjes of famkes? Altijd als laatste keer bij de kindklasse. Onbegrepen, onbemind. Ik ga het zo voor me horen, meisje. Dat zei je net aan mij. Dan heb ik er helemaal geen hand van. Kom jongen, doe dat eens nog eens in je bonk charme en charisma. Ik vind de meeste mensen maar wat verveeld. En ze redden niet al en wat ik bereik op. Oh, en wat was nou dan bereiken, mijn beste? Wiskunde, wiskunde, zievekes, alleen nog maar zievekes. Wiskunde is weer net de holy grail van het leven, ja? De heilige weerriet. En wist je waarom? Omdat het zo verdomde saai is, daarom. De colleges en docenten, die ben maar saai. Wie dwaalde haren met aannames van sloze mis, zonder kunde en ambitie. Nee, ik mag met dwaalde haren maar een waarachtig origineel idee. De oerkoepelende, dynamische principes. Dat ben voor mij alleen maar draaien heel moeilijke jongen. Mijn holy grail, wat ik wat bereiken op, is dit de enigste manier Om wat te beschutten? om wat te beschutten. Nou, als het maar net vergist, mijn beste, dat er meer is in het leven als wiskunde en oerkoepelende hoepeldinkjes of zo wat. Dat begreep zelfs mijn onkelvisser vandaag. Oerkoepelende, dynamische principes. Nou ja, oerkoepelende dynamische principes dan. Deze jongen zal even de beer oerkoepelende dynamische principes door de wc spelen en daarna verdwijnen in een wolvertje komen. Oh ja, ik ben een snurker.
mij voorstellen. Juist. Best wel plan, joh. Ik bestudeer in het bedrag van de dom. Aha. Zo. Wils bij ons stiert zitten te vergrijpen in colleges. Dat nest in het echte wordt. Zo. Nest, hè? Ik probeer een algoritme te Maar berekenen. dat is een spultje. Zal door dat meer. Ik haal ze heel veel doen met de rest van die niet waarschuwen. Spring niet op, steek niet. Nou, zou left. Bedankt. Verschrikkelijk benauwd. Spook benauwd, deer benauwd vooruit. En triomf. Hier speelt ze. Hier speelt ze geen idee. Waarom kiest u eigenlijk naar colleges? College stompen die aan. Vermaak in creativiteit. Als ik daar zit, heb ik het gevoel zo elk sluit mijn hartjes ontploffen. Auw! En dat onderwerp vanzelfs. Wordt dat vrij? Vrije was los. Salomé had ik hier alle 3 publicaties opgedaan. Ik ga het lezen, ja. Degelijk werk. Net bot van mij, krotte oude praten. Ik weet net wat ze worden. En de publicaties van John West. Niks. Nada. Nul. Nappers. Ik ben een geduldig man. Komt er nog een vraag? Precies een origineel idee dan. Dat is het doel, ja. Wat nou als dat idee te worden komt? Wat nou? Ze mij. Dit zo'n die is om van de wielergroep te werken. En doe net. Ook John. We weten allebei dat we achter hetzelfde baantje zitten. Wat als de nou verlies is? Dat ken ik! Ik heb begonnen! Mijn kansberekening is niet perfect! De oermoed van de verzwijnen! Dat was vals spelen, dat ken ik Dat nog! was het speeltje wel even smeren, John. Kijk, oefen je. Ontje, John. Hey! Je hoeft me net te helpen, hè? Ik ken het zelf. Dank u wel.
Even die artiest. Lid maar. We zijn al een paar maanden verder en ik had een heel idee onderwerp voor mijn onderzoek. Hoe redt in dynamische principes? Alle kanten man. Zo, dit is een klop cadeau, die vecht zich op breekgrond. Dit is de verdediging van de Giants in die Yankees. Kansles. Dit is een ploegje jonkies die spul had om picknickers. Ze concurreren gedrag, met altijd één of meerdere verliezers. Maar alles is een patroon, een algoritme. Domen die vecht zich op breekgronds, 22 idioten die de bal opgooien, jonkies die spul hebben in de zandbak. Wat nou? Als ik het liedweg bepalen wil. Eén simpele calculatie die conflicten voorkomen kan. Denk eens wat er op de vrouwenschaal mogelijk is. Heel transacties, vredesonderhandelingen. John Nash saves the world. Zei iets, ja. Dus kijk een stukje maar de neus bovenop, maar zoek ik het net. Ja, meis. Casino pizza. Daar is geen respect voor creativiteit. Ik heb respect voor bier en pizza. Daar heb ik respect voor. En trouwens, ik doe te weten dat die man Hansen en Saldo ik in het café zit. Achter de vrouw, ja zeker. Alleen maar tier voor griemerij en olie. Nee, ik moet niet behandelen maar een verrassend idee. Ik heb een brief van een professor. Mijn aanvraag voor de wielergroep wordt net accepteerd. Ik moet deze publicatie maken. Wacht, Thomas. Wij zijn de familie dat jouw onmotiveerde indruk achterlaten. Net in steengate werking en consequent aanwezig binnen in het college. Jouw onderzoek met overkoepelingen en dynamische principes binnen prikkelend. Wat mislukt wil je dan? En focus. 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 Ik focus op mijn scale. De focus die heel nauw het scheel, maar dat is hartstikke blind. Wie is wat goed voor dat wijze John? De hele boel. Hoe de hassels gooien. Omsluiting. Je, fuck de professor. Chaos, dat heeft we nodig. Chaos en anarchie. Dat heeft we nodig. Chaos en anarchie. Anarchie, John. Viel me best lekker, hè, John? Vermoeiend, maar lekker. Spiet me van die bureau, John. I am. Pizza, bier. Pizza en bier. Nou, John. Hoe viel het om hier een echte rol te wezen? Onwennig. Onwennig. Jongen, ontspan. Relax. Gooi hier los. Toch eens gek. De John. College is begonnen. Spreek
heb dat van gehoord en heb je dat van? Oh, die samenzin. Wat nou? Dynamische principes, John, die ons in praktijk te brengen. Wat moet ik zeggen dan? Toch is het genie, betekent zelfs wat. Anarchie. Anarchie. Hoi. Zo is het nog ingenomen hier. Ik weet net zo goed wat ik nou moet zeggen om deze vier te krijgen, dat is maar mijn werk op. Maar ik kan me voorstellen dat ik dat alle keer al zijn ga. In essentie biedt het een uitwisseling van lichaam voor. Seks! Dat is waar het om draait. Of is het duur dat ik dat zeg? Nou, helemaal net. Dat is een beetje smeuig net. Nou. Klootzak. Kreeg benam dat stukje voor het uitwisselen van lichaamsvocht. Nog hier? Ja. All by myself. Je misschien nog een bij zitten komen? Of vies dus echt vervuld? Ik heb hier geen bier voor je. Modereer man, lekkere bier op Jochen Roer. En de jacht is begonnen. Zij zo de volgende. Ik ga met onze handen van jongen. Met dat bonchick zeggen. Kijk op de race in slow motion. Hier van de handels, joh. Hoe is hij? Ik zeg dat het eerst, hè? Pistool nog zwart met zijn opkomst. Heel beschaafd, heer. Heel beschaafd. Maar ik wil even het werk van Adam Smith in herinnering brengen. De godfather van de economie. In competition versterken individuele ambities het algemeen belang. Els voor hemzelf. En wat valt, verloren altijd haar vriendin door een streek. Zei Adam Smith dat ik. Shoppen hebben. En we willen ons. En speelt in mis. Waarom? Hark, als elk van een blotje gaat, blokkeer je elkaar en krijg je in het blotje. Dan beziet u het mijn harde vriendin. Maar die willen hard op bek zetten, want ik wil geen kwade karren hebben. Het hele stukje verdriet en beide man lopen mijn lege hand achter. Maar wat nou alles? Net hier voor het blotje niet. Je blokkeert elkaar uit en zit elkaar net niet pas. En de vriendin veel harder bevredigen. Dit is de eerste manier om te winnen. De eerste manier voor beiden om te scoren. En ze vindt die mis. Hard. Adam Smith zei, het beste resultaat wordt hellen als Els in de groep docht wat het beste is voor hemzelf. Dat is wat hij zei, Jos. Ja, zo'n beetje. Volgens mij incompleet. Want het beste resultaat wordt hellen als Els in de groep docht wat het beste is voor hemzelf en de groep. Nee. Wat dit een truc van mij is om dat blondje te krijgen, vergeten maar. Oerkoepelende dynamische principes, beste heer. Oerkoepelende dynamische principes. Adam Smith die mist.
dat beide verdacht worden van een raafvoerval. Zij werden ondervregen door de politie en die van bewijs nog maar lege handen stiert. Een bekentenis van één van beiden zou een uitkomst bieden. Maar wat is de beste uitkomst van haar beiden? Is het Els voor hemzelf, liek als de Grutte Ernst Smit al zei? Wij gaan naar onze eerste kandidaat. Kandidaat nummer 1. Wat ga jou te zeggen van jezelf? Ik ben onschuldig. En als zoek het ding aan, ik zal geen schuld bekennen. Het wie John Nash, dat had ik mijn eigen regen schoen. En het is mijn enigste kans om je als vrijman de dood uit te rennen. Nou, duidelijke taal. Wij gaan een verklaring van verdachte nummer 1. Een opstander die de meeste keer mijn eigen ergen onschuldig had. Maar wij weten nog niet. Wij gaan naar ons tweede verdachte. Wat zal de dwaan? Zal de bekennen of zal de liek als kandidaat nummer 1 de vinger naar de oor wijzen? De verdachte, die laat het, maar waarom? Zeg, van 8 zullen we dan begrip kennen. Een vanke van 8. Is het kunnen praten? Is het heegmoed? Wij letten het genie John Nash op het wit. Wanneer beide mannen naar elkaar wijzen, dus beide elkaar schuld ja, zullen ze beide eindigen in de gevangenis. Bekennen ze schuld, eindigen ik in de gevangenis. Maar ontkennen ze beide, horen ze beide hard moedje, die beide mannen vrij doen. Wat het beste is voor haarzelf, is ik het beste voor haar beiden. Hij de volle zijn beste meisje, het is een genie. Het is wel duidelijk waar van deze twee heren de onderstelling naar de Wienergroep verzinnen. Wij zeggen, bye bye, Jim Martin Hansen. John, een reactie graag. Ben je ook niet voor deze onderstelling? Dit is waar ik altijd van dreef, dat zal ik net ontkennen. Ah, en hoe weet jou dat dit geen dream is? Wat? Nou, zoals een glukwiskundige is zei, het leven is een dream, maar dreamen is geen leven. Ik begreep jou net helemaal. Maar John, een vanke van 8 zou dat ontsnappen. Hé? Dit is nog maar een begin, John Nash. Het echte leven begint nu. Of is het al eerder dream? Hoe zou het erin? Dit bij Carl Shen moet het vierde niet, maar onze grote Amerikaanse held. Wij winnen al 4 uur letter. John Nash had een oorstelling gekregen bij de politie. En hij had Richard Saul, mijn naam, als zijn assistent. Onderwijls had de les van een nieuwe generatie knappe kop. Amerika is nog altijd verwikkelen in een koude oorlog met Rusland en zal redelijk gauw een beroep van op John Nash. Wilst ik een romance in de lucht drinkt. Ik kan het wachten, die door te zeggen Jim ik niet. Dat bloed al je Shen en let je hem verliezen door de grote geest van John Nash.
Dr. Nes, als je onze database even beschermen wil, die wij het nooit eruit voor gaan. Kaart, ik ga een kaart nemen. Kaat! Startrecorders mee. Prijsrecorders mee en soda. Dit bij alle keer leken en berekengraden, meneer. Optie 1 staat op 10 horenplak. Alle keer hier in Amerika. Ongelooflijk. Goed werk, Nes. Er zal er vet dadelijk achteraan. Waar is Big Brother? Jo hebt lang een Gretchen zist bezorgen, Nes. Wat binnen de Russen bedoeld, kolonel? Als wij weer een beroep in het maken kennen, jij doet een vet dadelijk. Professor Nes, Big Brother. William Parcher, at your service. Wat geeft u op de shutter, Mr. Parks? Momentie van je tijd bij niks. Imposant stukje werk, moet ik zeggen. Laatste hier draaien tripjes naar het Pentagon en je stelt mij net al in. Dat weet ik. Oppenheimer die zei het altijd, hè. Een prachtig genie. Die zocht het antwoord jellen als de vraag. Je kent Oppenheimer? Zijn project die onder mijn supervisie. Ook een project. Het project. Je gaat oorlog doen. Wij hadden honderdduizenden mensen in een eeuwige verbaand. En we wisten dat de vrouw meer weer hetzelfde doet, zeg zo. Grutte die komen bij Grutte kasten. Dus, John. Geen contact met familie, vrouw en vreugde naast het. Waarom is het thuis? Ik mag graag denken dat ik een lone wolf ben. Maar om in de wier te zetten, had de meeste mensen voor het algemeen maar wat meer aan mij. Ah, een bolle ondernemers kennen dat als een kwaddy om uw lijn worden. Geloof dat ik jou net helemaal volgje. Ik denk dat stond mij heel goed begrip, John. Wat ik je nou vertellen zal, is top secret. Op het hier van weermaatje ervan van die informatie stiek de feest in de straat, begrepen? Ja. Voor het eind van de Wereldoorlog wie een Duitse wetenschappers doorhaalde bij de ontwikkeling van een draagbare atomische bom die vervierd wordt in een koffer. Complex die even boven Berlijn. Maar die verdomde Russen in de zwart en alle tekstmodellen en plannen Maidan naar Moskou. De plakken hier in Amerika, dat moet je hier hoor. De Sovjets binnen net zakken hier nou, als je aan denken. Een splintergroep van het Rode Leger, Novaya Svoboda, de nieuwe vrijheid, die hebben ze hadden zelfs. Die is belangrijk bij de ontwikkeling van een prototype van de bom. Maar het doel dat de detonerien op Amerikaans geboren en dan ik nog om zo volle mogelijk slachtoffers te wijzen. Maar wat is precies wat je wil dat De Russische spion, John, die zitten overal. Sleeper agent, ze kennen overal samen tas slaan als ze dat willen. En daarom, John, daarom hebben wij dat nodig. Dom is dom bij de beste koude brengen voor het hele land. En wat mag ik wel dan? Ja. Een list van kriegsschriften. Scan elke nieuwe object. Rapporteer je om mij, zie je de geheime woorden ertussenuit. En sis, alles alleen nog zin mij. Begrepen? Dit nog even passeren, John. Wat is dat? Hier zwarven, het is een radiodiode implant, een kaart. Een inlogcode van die dropspot. Alle gegevens in die hollen verzamelen en dan net een uitlezen. Ben ik nog een spion? Het loopt wel super tijd, John. Wij rekenen je op tijd. Het loopt super bij tijd. Wij rekenen je op tijd. Het loopt super bij tijd, John. Wij rekenen je op tijd. Het loopt super bij tijd.
Waarom had ik denk hier dat het kwam? Ja, de meesten die in kantoren onderzoek vertellen, die willen dat graag. En de rest was een geweldige passie om die knappe kop van mijn moeder te begeleiden. En er zitten die knappe kopjes bij, kan ik niet vertellen, hè? Hoe je tot Pentagon, jong? Je kan snoek even de grieetjes. Hokker werd van top en zeker de grief zo net. Zal meer zijn, jong. Ja. Maar dat gebeurt hier. Nee, ze zijn een maar niet aan een feest vol hebben. Maar dat ben je voor 24 graden. Ik ga ouder als ook ineens zwittermast, dan had ik hetzelfde ketting. Zelf vind ik dit team vergrepen uitspringen, maar wat nog oneindig slimmer is, voor mij. Hallo, waar ben je nou? Dit is je opdracht. Je hebt hier dit nou in. Misschien
Ja. Oh, je bent hier nog heel dit. Ik ben hier nog heel vriend. En? Je opdracht. Ik ga het opmaken. Dat ga je met. De oplossing dat je met komen is elegant en creatief, maar uiteindelijk volgens mij niet correct. Dag! Ja? Interessant redacteur-professioneel. Je begrijpt dat ik probeer het patroon te bereiken en zat. Dat is eigenlijk geheim. Ja? Hij heeft zin om nu met mijn hakken te eten. Ite? Jo, niet hoor, is correct. Correct. Goed. Zullen we aanpraten voor samen? Restaurant uitgestiet, Frans restaurant. Maar ik weet het niet zo naam. Alicia Luiden. Alicia Lappen. Alicia Lappen. Alicia Lappen. Right. Alicia Lappen. Wat was dat hier? Die onderzijde stond heel kritisch, net zo aan. Als we in de linkerzijde, want we kunnen neer veranderen. En waar is die nonke? Rien verloren kerel, is er ook nog. Charles! Zo jongen, zoals het goed doet. Vol hoesten haast. Wees. Als dit zou het mat. Het werk vertelt goed. Eerst vond ik allemaal wat simpel, banaal had. Maar nou had ik een opdracht gekregen en... Ik kan er even praten, dat is geheim. Oeh. Nieuwsgierig. Let me hier. Top secret. Hush, hush. John Nash saves the world again. Science, ja, science. Hé, maar hoe is het met mij? Of mijn jum? Ik heb haar jebbesje. Is zij niet... Dochter van je zuster. Vriend hier is verstoord in het snel doen. Een man zit achter het stoel. Voor zo. Wat zeg. Dat ik heb hem maar in huis nog. We moesten oorzien. Zijn jong vanken. Hé, John, maar. Hoe is het met hij? Hoe is het op leeftijdsfront? Nog recente vochtuitwisseling van bij niks? Oh, Charles! Ik ga een vrouw ontmoeten. Een studente. Ze is mooi, toek, brutaal. En had geen smaak, kwam om! Maar dus een echt meeste vanken, een vanken met twee hele mooie voeten. Ja, wie? Ik jouw les gehad en ik loop. Die eigenlijk zeker. Gaat het even maken. Moest je er al zo vertellen, John? Astepogno, had eten, bier, pizza. Ik was futten. Ik ga naar huis gaan. Fijn je te zeggen, man. Hoi. Vleer, John. Vleer. Vleer, bij de wind.
Laat eens op het Frans. Spaans. Mijn ouders komen van El Salvador. Zij hebben mij als fietswensje mij naar Amerika. 20 keer uitgevoerd als chirurg. Zelfs nog weer keus stuurde Liek als Frida Kahlo. Zij is echt een voorbeeld. Nou ja, wie niet is ze? Ze is verstorven voor het hier. Ik geloof dat dat een kunstschuld is. Als je met al die prachtige kleuren van het landschap dan... Sorry, praat ik het Nee, ik luister niet graag. Nee, daar dan. Dat is fijn te van een verneemde professor. Ik ga je proefschrift lezen hoe koppel je de dynamische principes. Saturnijn en Saulef, om oorlogje niet te gaan, maar soms maar niet van de kiest. Weet je ook net? Nou, Libbesmoed, de duw op het voetje. is zij echt? Is dat echt? Die vraag stel ik mezelf zich wat wij hier samen van het ook lezen. Alsjeblieft, ze zo, wat stel ik niet zo af. Wist is wie nou met het hier is? Ik twijfel mezelf als officier. Maar Joert en ze mezelf zijn Alicia, spreek hem nog aan. Hij is ik maar gewoon de meest. En dan zit weer. En daar zit weer. Sorry, Mike. Dat is beter. Hallo, hier ben ik. Wie bent het? Was toch eens jij op date west? Dan bedoelt in letterlijke zin van het nut, de definitie van een date. Nee, dus. Ik maak oefeningen op sociaal gedrag. Ik wil bij op college, ja. Jouw opdracht. Ik heb alleen maar even naar Jim. Hij is wel correct. Het is een onconventionele methode, weet je om het komt, maar het spreekt letterlijk brutaal uit. Daar hoor ik me van. Misschien liet je wel meer op elkaar dan dat we dachten. Wat vies je eigenlijk van mij? Ik denk dat die omgangsvorm nog meer te kant zitten om jou te Maar maken. we hebben het erbij. Wat vies van mij? Is er altijd zo direct? Als het niet om iets wat ik wil, ja. Oké. Ik vind je een elegante en aantrekkelijke vrouw. Nergens die gedrag en hoe ze het terugpakt, denk ik dat dat van mij is. Maar, net het ritueel hadden wij een tal van platonische activiteiten crossing voordat wij ons seks beginnen kennen. Maar, ik ben voldoende dit met hij terug te zetten, want om in de wiering te zitten niet dat ik niet hield. Je zou mij nog slaan? John, het is uit landen. Paardje, wat doe je? Ik ben op date. Ik krijg van de eerste titel. Squal papier is om, John. John, Alicia! ik ga jij zeggen dat het beter is om je nemen te binden, wist dat wel? Alicia zal meer komen, dat zal ik persoonlijk verzwaren. En waar klinkt dat trekkertje opgestelde? Hartje, John. Maar dan moet die werk binnen de agent van de Waaiers op scoren. En de atomische bom. Dan als je nog maar niet wil praten. Ik denk dat ik dit nog ken. John. Is dat net met nou, man? Een beetje angst is slechts een lietse prijs van wat het alweer opschieten kan, John. Grote dieren komen met grote kosten. Die eigen winnen. We moeten terug zetten.
Jo, ja! Gaat het nog goed met hij? Zelfs, hè, dat zou niet goed maar beginnen. Ja, dat zit onder het avond. Wat is dat nu dan? Nee, Jo. Nee, nou dan. Jo, de wie hier vandaag? Wat dat? Hier van die studentes. Alicia, let haar erin. Zullen we het lang door? Hoort die goed, hè? Jo, zo kwam. Wees goed toeskomen, Jesse. Ja, zelfs, maar wie heeft het wel gehoord bij mij? De Jos zit zo niet als een dik. Spreek niet, ik moest Jesse vet van het werk. Wat voor werk? Ken ik eigenlijk net op praten. Dit is net een spion. Dit is net echt een spion, toch? Nee, vanzelfs niet. Zus het nog voor die, ik als spion. Nee. Nou dan. Zullen wij nog een keer op deze? Dus elektronische titel erop zetten. Correct. Als er soms ik wel eens het idee dat ik te mooi ben om hier te wezen? Hartstikke mij. Misschien. Zij is de toetste man van Amerika. Ik weet ik net alles. Hoe groot is die al? Oneindig. Hoe is dat? Alles wie is erop. Maar het is nooit bewezen. Hoe is er nou eens van wezen? Ik geloof erin. Nou, dat ik nu eens. Welkom bij de honeymoon quiz. De wielers, twee meisken. Zij vonden leven tussen Siepekes, Wuttels en Kwakaten. Zij besloten dat haar leven liep als het hier al oneindig weer. Maar die lippen zijn weer lang en gelukkig. Geen zijn naar huis, maar een super deluxe honeymoon op de Knielse kofferzet. Wij zullen het kou witten. Bij uw kandidaten John en Alicia sloegen Ierlien de vonkoer. En het wordt net lang voordat de grote vraag gesteld wordt. En nou stel je hier. John, hoe vielst er mij? Wel oké. Oké, kom, dan is de meneer professor. Hast een goede baan, heel bij de roes. Een prachtige vrouwenmachine. Daar hebben ze de Amerikaanse dream, is net zo. Het komt minder. Het komt minder. Ja, het is een portretjesjooi, hè? En Alicia, nou jij dat ik een liedje op de reis is? Dat klopt, want ik ben aan het rijden aan de sfeer. Oh, zo volle geluk. Wat wil je nog meer? Nou, misschien wel die super deluxe honeymoon. Maar dan maakt wel onspierlijke bliksem. En we beginnen gelijk. Wist nou er klaar voor? Ik denk het wel. Oh, fantastisch. Nou, beginnen we. Alicia is binnen in Hopverstedt. Zand zal wel. Ah, correct.
keunskil. Niet als Frida Kahlo. Alweer correct, fantastisch. Hoe heette het restaurant? Autoswinnen. Als een speer, fantastisch, super. Laatste vraag. Wat is Alicia haar poppennaam voor mij? Haar wat? Haar poppennaam, schatje, poppy, doken. Ja, oké. Nou, wat is die antwoord? Moest dat nou zitten? Sorry, maak het uit. Ah nee, dat kan mij iets schelen. Ik bedoel, we zijn hier onder vrienden en het publiek vanzelfs, maar wat schiet dat nou? Ik vraag je daar nog één keer. Wat is Alicia haar poppennaam voor mij? Wat? Wij hadden netjes... Spooky Doo, ja? Spooky. Correct, Spooky Doo. Even een kwatte Utrecht. Alicia? Chinees student vriend wat bang voor hem. Zijn naam was Spooky John, maar hij is eigenlijk heel lief. Ah. Dus vandaar. Schattig. Nou, help. Het is die beurt, Alicia. Hoeveel? Wist al eens hoe die Spooky John? Dan kom maar op. Ah, fantastisch. Dat klinkt goed. Nou, daar komt ie hoor. Waar stier de witse van uw verneemd professor? Bluefield, West Virginia. Correct, fantastisch. Als ben hoe John keizer van... Antarctica. Correct. En is dat nog slagen, John? Bijna fantasieën. Ah, fantasie, ja. Oh, deze is goed, ja. John ontwikkelde op Squallen een speeltje, Sint-Wurg, bekend onder de naam Heks. Wat weer de originele namen die John op het speeltje droeg? Dat wie Nash. Zijn eigen naam, correct, fantastisch. We beginnen met de laatste vraag. Hoe heette John Skemergenoot op Princeton? Charles Herman. Oh ja, spietig genoeg kan ik dat net goed trekken. John hier namelijk hier om de halve in Cambridge op Princeton. Waarom die dan, John? Toen de keizer van het Antarctica die meegenomen willen verleren? Ik riep even met... Oh, wacht eens even. Hij liep al een keer in de Noord. Charles Herman, hij had me heel veel goed verteld. Weet je nu dat zijn beste vriend met die zo wijzig is op je houden? Hij jouw best gehoord. En hij kon het even niet vrij matchen. Hij heeft een opgezist en iets van waar hij passen met. John is zo naar immers wat. Claire! Wat Claire? Ik zei Claire! Is het ding met een poppenkast? Hé? Alle keer vet! Wie is het? Wie hoort? Jij je bent! Vet! Opzakken mooi! Alle keer! Feesten dingen! Dank voor de bon! Dank voor de concert! Ik ben al druk! Ik help! Weg voor de zaken met een allemaal! Ja, weg! Alicia, tot wachten dit jaar! Die kans moet goed met eigen meisje gezorgen. Hallo, John. Paardje! Hoe best wel je bed kwam? John, zit me daar zo. Sinds dat ze goed keer wordt, John. Alicia, even! Get
Alicia, alsjeblieft. Ik leg ze net er al een keer uit. Alicia. Ze sport. De bloed van de raam begrepen. Ik ga er niet uit dat je meer op komen zal, John. Wil ze ik nog zo goed gehoord hebben, dat hij zelfs biedoen hoor, hield al net zo'n goed idee weer. Maar ik ga neer op het zin te keren. En dan is er zelfs een liedse opkomst. Net, zussen. Ik kom als je vreemd. Het is vereld zien, bewichtig ik beter, daar stond maar trok is voor die work, John. Hark je daar eens. Wij zijn in de oorlog, John. Begrijp dat dan. Niet alleen het nemen van die vrouw en meisjes niet op het spul. Het nemen van elke hier in Amerika zit op die spul. Wil 6 minuten zo meisje op de zwargen dat de Russische spion er het even komen waar op die grote troep is, John. Dood! Dood is van onneerlijke weerde. Weet dat? Moors is het lezen haar in hand. Het is belangrijk dat alles gewoon trok is. De Russische spion zit oerrood, John. Ze moeten niet in de recht krijgen. Goed werk, John. Goed werk. Het wordt net zo lang weer. Het land schucht in die, John. Alles van goed. Hierin een dikke kroeper nedergezet, hoor. John. Dus de grote John Ness komt naar Harvard om een lezing te gaan. Mocht ik dat lezen vanzelfs? Dat er zo meer is dan wiskunde en cyclus. Uit respect voor die John, zul ik muziekje om net in sliep te vallen. Hier het wel, John. Ik ga mezelf wat vierigheden bezorgen, Charles. Ik ga helpen mee. Wat is er dan? Dames en heren, professor John Ness. We suggereren dat de nul van een Riemann-zeta-functie net correspondeert met eenheden van tiert, ronde en coëfficiënte nummertheorieën. Relativistisch onderzoek smiet in deze neerkomen. Zo'n tiert voldoet normale tegenmens als de noemers. De variabele noemers
beveiligd. Mijn naam is Rozen, Dr. Rozen. Waar ben ik? Dat bent in MacArthur Psychiatrisch Ziekenhuis. Daar loopt neer van. En toch is het zo. Verbergen ze die Russische accent goed? Ik denk dat ik Russisch ben. Nee, eerder. Waarom denkst u dat? Ik zit niet. Mijn werk is nog militair. Op mijn werk, John. Dat zou zo graag willen wel, hè, dokter Rozen. Kan bij Ivan of Dimitri zitten. Het zou voor die voorbeter te wijzen om de system wat er aan de hand is. Aan geheimenissen het net niet wat aan. Ik doe te weten dat Charles Herman die het over verteld had. Waar is Charles Herman? Waar trap ik naar die dokter? Waar is het daar, achter die speler? Bist nou dat Charles? Smarge vrienden? Hoe lang werkt is nog voor ze? Er is net iemand, John. De verloren kindergenoot. Vrienden! Waar hast het over? Met z'n dij. Z'n dij praat ik niet mee. John. Oh, say, can you see by the dawn's early light John. what so proudly we hailed at the twilight last gleam? John, alsjeblieft. Kijk eens een oer, hè, Rusty? Whose broad stripes and bright stars through the perilous En fight. John, stop je alsjeblieft. All the ramparts we watch were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, their bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave? Our land of the free and the home of the brave. Hallo? Is dat hier? Mijn naam is John Nash. Ik ben een Amerikaanse burger. En ik wil het Jimmyville Verslopen. Mevrouw Nash, Dokter, wat is mijn moeder hand? jouw man lijdt aan paranoia schizofrenie. Hoe lang al? Dreig te sissen. Jaren heeft verschillen gehad. Zo'n de universiteit. Daar is met hallucinaties begonnen. Zij de naam Charles Herman jou had. Zelfs? Dat is je beste vriend. Ik ken hem nog het minste. Hebben jullie man ooit zelf zien? Nou nee, ik zelfs net, maar hij en John praten geregeld taal. Ooit sprutsen of aan de telefoon gaan bij de links? Nee. Waar heb contact nog met Princeton en daar is u blikken dat uw man heel dag alleen maar bent.
Het er het mij ook wel eens van over Russen, geheime wapens, complottheorieën of dat soort dingen? Je praat over wat vind ik hebben. Zijn de naam William Portier, Johan? Nee, Novaya Slobaba. ik weet het net. Toch man moet dat wel eens wat zijn, hè? Ik weet het net, dokter. Denkt u misschien dat uw man een spion is? Ik weet het net, dokter. Ik woon chef. Van zelfs een vertrouwd gezicht zelf doen. Lisa, ik ga niet mis. Alles komt goed, man. Ik zal je alles vertellen. Maar ik kon niet naar alles zitten. Dat was begrepen. En het spijt me zo dat ik niet ongereisd maken ga. Leven, wacht. Ik zal je alles vertellen, man. Alles komt goed. Maar we moeten zachtjes praten, want dan hier roer om microfoons. Ze mij presenteren. Toen was het niet helpen je uit te komen. Ik ga top secret werk doen voor de regering. Er is een regelkomst van catastrofale proporties. Ik denk dat de Russen minder baat ben en wat ik toch. Ze kennen me net zo wat dingen van. Daarom zorg ik ervoor dat ik die vijfsloten wil. Dr. Rosen, dat is echt een Russische spion. Dat zeg zo ik wel was. Hey, dan was naar Wheeler daar. Ziet je contact met William Portier. Stop je mij. Hij kan ons helpen. Waar is William Portier? Ik die werk voor hem. Ik bracht pakketjes naar een geheim adres. Bedoel ze deze pakketjes zo? Hoe? Sol had hij volgen. Zo? Hij ik? Smarke vrienden. Lieve schat, ze willen het hier maken. Er is net een Russisch complot. En er is geen William Portier. Het zit allemaal in die mollen, lieve John. Begrijp ze dat? Nee, dat ken ik. Dat is het help mee, dat zie ik. Nee. Alsjeblieft, dit helpt. Wacht ze, de inpot. Oh, ik wil John wat dorst ook. Wat dorst? John, alsjeblieft. Stop hier maar, alsjeblieft, John. Help! Alsjeblieft, kan iemand me helpen? Mijn man is vermoed, alsjeblieft. Alicia, nee. John, stop hier maar, alsjeblieft. John, ik kan. John, De nachtmerrie van schizofrenie is, dat het men wist wat echt is en wat niet. Denk hier eens in dat alle personen die voor jou wichtig en dierbaar zijn, er nooit weggaan als deer. Nee, nog veel slimmer. Ze zijn er nooit bezig. Wat een hel men dat voor diegene wijzen. En wat zul je nou gedaan? Elektroshocktherapie. Wij hebben goede resultaten bij patiënten die vergelijkbare klachten hebben. Maar hoe vaak? Wij beginnen met 4 keer in de week in combinatie met medicijn.
En dat 10 weken lang. Daarna evalueren wij de situatie. Verder is het afwachten en hopen. Hoe lang ben je hier al? En hier? Dit is gewoon Hans van de Rectors, tenminste. Die is voor je man klasgenoot. John die komt er eigenlijk nooit meer. Ik denk dat het wat voor hem is. Te volkskanten. Hoe giet het nou met mij? Nou, de hallucinaties, de en mijn medicine en de rest. Vrede doet mij eigenlijk. Hoe viel ze? Ik viel verplichting, schuld, welke het liefst heel goed putter in de mond. Maar elke keer dan weet ik mezelf die man te zijn die ik trouw ben. En dan wordt hij voor mij die man. Die man waar ik voor de heel graag ben. Het slaagt net altijd, maar nou ja. Hè? Jong, had het maar over. Juist net. Met hij bedoel ik. Ik zit hem roepen. Hij hier en daar dus ook op mijn zoest. Jong, is het. Hop eens op de deur! Dit is het Harvey! Jong, daar zit net hier. Blijf psychiatrisch bezet, het zou zijn voor de humor. Maar hier is niet echt, jong. Hop! Hoe is het? Goed, goed. Moest in de buurt workshop, jou? Ik dacht ik kom mijn bel. Wat heb je die afsloeg het zien? Ja. En hoe is het met jij? Goed. Ik probeer wat te werken. Ik denk als ik wat op papier krijg, misschien krijg ik een andere baan bij me. Ik ben op het moment hand met een rijman moet deze. Wat er even zien? Door de medicatie is het lastig om die goed te focussen. Die is jong, werkjes in en alles. Je moest gewoon reis
iets. Lijkt als wat. Van het leven. Die vrouw, die man. Alsjeblieft. Fijn dat het wel kwam, best. Zelfs. Ik zal maar ergens heen. Ja! Als ik goed jongen, hè? Zul ik wel. Daar helpt niet in de groep van. Zul ik gewoon doen. Ons je. Is Richie van de vet? Ja. Maar wie is dan op tranen? Maar die is er man. John, die is gewoon goed net, jongens. Nou, deze wel. En, waar wil je? Die is gewoon. Wie is blij te zien? Als geen affaire maken hoor. Sorry, John. Ik vind het wat met mezelf allemaal. Kinderen door de studio. Praat maar, meester. Maar echte meester bedoelt? Ja, John, echte meester. Hij liep als die eerste man. Nou, beide liefs. Of in Freun, Martin Hansen. Hij is niet vreugde. Hij had bier op mij. Ja, John. Elke nier had het nier bij. En dan was het nier en elke nier. Als dat is was nodig, was prima. Maar ondertussen ben ik meester niet wel van die woorden, John. Echt van die woorden. En wat dus nou? De sjos het aan de deur uit. Komt het huis net uit. Het enigste was nodig is discrimineren. En zeuren hoe erg het allemaal wat het is. Maar alleen nog doodkerst en wat brand, John. Alleen nog dood. Hoe kan de toestand van Amerika nou niks betekenen? Nou, dan zeg dan wel, John. Praat met mij alsjeblieft. Ah! Sorry. Ook is er niks omdat ik... Sorry. Ik ga naar bed. Ik vind het medicijn net. Doe het u wel de shit, John? Langley? Watson. Yes, sir. Zo is het echt. Ben ik het echt? Durf dat ze wel. Titel met het werk begint, John. De bommuts, as we speak. Reemaker van de broek. Ergens hier in de VS.
zorgen dat de berg naar boven komt, John. Wij weten dat de bom ergens om de eerste kust wezen moet. De exacte locatie hebben we net helemaal rugvreden. De Russen die verloren hield in de Korenstrom. Wacht. Zou je dit misschien niet wat? Nou, wat? Dokter Roos, Dokter Rozen, alsjeblieft. Waarom moet ik kwakzalver? Paranoia, schizofrenia, ja? Psychologische bestoordenisserij. John. Schop mij nou eens zo. Ben ik een fantasie? John. John, het spijt mij wat hij al hier gekomen is. Maar together kunnen wij de hele boel oplossen. John. Ik ken mezelf zo zwaar in. Dat stond die baan bij Wielerbureau kriegest. John. Het hele land zal weten. Was stond die naast? Het hele land zal weten waar John Nash is. De president zelf zal die hees persoonlijk bedanken, John. Maar ik heb hij nou nodig, soldaat. die Sabba, maar zo het echt niet is. Ik kan alles uitlezen. Wat is het? Tjera is spontaan. Nou, wie het Charles? Paardje? Joh, hij staat op mij verteld, John. Ik moest toch, zo hier niet opstaan en zij moet me helpen. Wat nee. Wat is er wat los? Is dit de praktijk van dokter Rozen? Ik bel je, John, het is een evenval. John, dat was dat shit aan. Nee, Oh, dat shit was nog echt. het is haar schuld, hè. John! Zo zullen is verrieren, John. Dat doet ze nooit nou. John! John, hartje naar mij eens. En was nou dan van de rest van de lip met een vriendelijk stemmen tot zo'n burring kwam thuis? Ja, maar hier is zeer en burn, John. Was dat? John, help je mij! Miljoen beesten, John, zullen sterren. Dan kunnen we nog samen met al hebben. Ja, dokter Rozen. Ik bel je, John. Het spijt mij, John. Alicia is hier groot voor ons. Nee! Hoor ik dat, soldaat? Ik wil niet redden, Alicia. Mijn bloed gaat niet aan, geef het! Kijk, orenkant! Als het nou aan het aanmaken, John, dan ligt het maar. Toch wat de zijde, John. Nou, John,
Jos, snel. Waarom is je stoppen met die medicijn? Ik kom hier werk net van. Ik kon het voor mijn bijen zorgen. Ik kon het met die vrouw. Is dat een slimmer dan ik bij? We gingen oren medicijn muziek. Nee! Nee! Dat mag een oren hier wezen. Dit is net samen een wiskundige formule. Maar die focus, ik wat het jullie vinden. Doe kist in schizofrenie net samen vetberekening. Waarom net? Omdat die hommel het probleem is. Het is een probleem, ja. Dat is wat het is. En ik was het probleem op, dat is wat ik doe. Zonder behandeling zullen de fantasieën dan nemen. Vol slijm dan nemen. Wonder hebben we het. Als ik daar iemand zit, kom ik nooit uit dus. Maar als zo net vrijwillig is, dan ken ik dokter Frederik jij. Ik red het op, Alicia. Maar ik pak het zelf dan. Ik red het op. Jou betiert. Maar hoe is dat zo zeker? De brug is niet lang. Maar ik pak het zelf dan. Voor die veiligheid. Misschien is het beter dat dokter Roos niet naar die mensen brengt. Mevrouw Nes, er is nog niemand geweest die deze ziekte oorlogen heeft. Jouw man kan gevaarlijk worden. Word je ook zeker al in de dokter? Goed. Ik wacht ze bukken op daar in de auto. Wie is er nog in het restaurant? Doe vegers van mij. Wist dat echt? Wie is dat echt is? Dit. Dit. Dit is echt, John. Misschien is het deel van mij dat dreven weg niet op de skiertje van een keer. Maar hier. Ik mag lopen dat het hier al oneindig is. En dat het onmogelijk mogelijk is. Je bent er nog heel tijd. Ik zei het niet, hoor. Ik al ben hier net. Ik al ben hier net echt. Lucas Charles. Zie Omke zitten. Paardje. Het gaat redelijk, man. Ik ga een chemical Princeton Kringwerk studeren. Ik kan goed beteren om naar de rector. Martin Hansen. Een goede vent. Een vriend. Een echte vriend. Dat is gaan level op tussen de jong volk. Maar ze vinden me maar vreemd en voet. John, zegt hij zelfs een kut. Ik ben gek. Let eigenlijk misverstanden besteden. Slik dat zou geen medicatie dat. De fantasieën zullen altijd bij me wezen. Liek als mijn fascinatie voor patronen en cyfers. Het lijkt me om te verdwijnen in mijn dromen en fantasieën. Maar ik kies ervoor de net op dat in. Ik kan stappen in mijn snoep of het stelen van een lekker stukje gebak. Het is dreig, maar het kan. Wij wachten op tijd, John. De missie is nog net verleden, soldaat. Er is geen missie! John, Het springt me. Ik word het raar, Charles. waarom de geestbewust? Dit is een mooie vriend met zelf, maar ik zal net met jullie praten. Ik ken het niet meer. Ik mis het gesprek, de willen. Maar ik ken het niet meer. En dat wil ik verleiden.